Petrus, niet voor engeltjes. Lieve Defoe, Bergen was een van de weinige ploegen waarmee jullie nog een eetje te pallen hadden. 2-4 in de heenwedstrijd. Vandaag ja, een puntje, mocht niet baten. Toch tevreden? Tevreden? Ja, ja en nee zou ik zeggen. Voor de wedstrijd zou ik zeggen, misschien een punt hier al in Bergen, wat we al meegemaakt hebben, hier ook al zwaar verloren. Zou ik best tevreden kunnen zijn. Maar ik had toch het gevoel in de wedstrijd dat we vandaag gingen winnen. Ik weet niet, op een of andere manier hadden we zoiets van, we speelden niet al te best, vond ik de eerste helft, zeker en vast niet. Maar ik vond wel dat we toch de betere kans nog hadden in de tweede helft. En, ja, jammer genoeg win je die wedstrijd niet. En al bij al denk ik dat we vandaag wel tevreden mogen zijn met een punt, denk ik dan toch. Net zoals vorige week was het doelpunt net voor rust terug belangrijk. Ja, dat hebben we net ook nog gezegd. Goed dat we net voor de rust die gelijkmaker scoren, dan ga je toch met een ander voel nog de rust in. De tegenstander ook met een ander voel de rust in. En ik wist de tweede helft dat we iets beter gingen spelen, maar je toch naar die andere kant speelde. Het veld lag ook wat beter hier. En dan creëer je enkele kansen. Nog een bal tegen de paal van Junior. Ook een goede kans van Brian, denk ik, nog met die voorzet. Frank Berrier die nog bijna zijn doelpuntje meepikte hier ook. Ja, inderdaad. Ik zei het, jammer nu dat er eentje van binnen gaat. Want als we op voorsprong komen, was ik zeker dat we niet gingen weggeven. Daarmee komt er ook een einde aan de mooie zegenreeks. Jammer? Goh ja, jammer. Ja, het was wel iets om trots en fier op te zijn, zou ik maar zeggen. Dat je 6 wedstrijden op rij wint uit wedstrijden. Maar ik denk niet dat een ploeg ons nadoet dit seizoen in de competitie. En we zullen proberen misschien weer een nieuwe reeks te starten na een nieuw jaar, zal het maar zijn. En we zien wel. Ja, vandaag misschien een einde aan die mooie zegenreeks, maar ja, in de terugronde toch nog niet verloren, hè? Nee, dat is ook zo. Ik zeg het. Het is een goede reeks om ook weer aan het neerzetten op die manier dan. En ik zei nog één wedstrijd woensdag. En dan gaan we weer alles geven. En ik denk dat we dan met een heel goed gevoel het nieuwe jaar kunnen ingaan en het einde jaar goed afsluiten, zou ik zeggen. Nog even terugkomen op het doelpunt. Ik zag jou met een ultieme beenveeg die bal nog achteruit trekken. Tot bij Frank Berrier, die dan op zijn beurt de bal naar een baai speelde. De verdedigers deden toch wel terug hun werk in aanvallend opzicht. Ik zag ook Brian Verboom, die in de tweede helft bijna ook zijn doelpuntje meepikte. Geeft toch wel op, hè? Ja, inderdaad. Maar dat is onze manier van voetballen met flankverdedigers die heel hoog gaan staan. Die mogen aanvallen, zou ik maar zeggen. Anderzijds ben je er ook een stuk kwetsbaar omdat je heel wat ruimte in je rug laat. Maar dat is de manier van voetbal dat we kiezen. En af en toe creëer je daardoor doelpunten. En ik wist dat die bal ging doorleiden, dus ik wist dat we moest naasten. Maar gelukkig viel het nog goed. En ik zeg het blij dat we net voor rust nog konden scoren. En nu nog één keertje de batterijen opladen voor de laatste wedstrijd van het jaar. Woensdag thuis tegen Hooga-Leuven. Moet er terug op zijn, denk ik. Inderdaad, ik zeg weer een thuiswedstrijd met heel veel toeschouwers, hoop ik. En, dat kan weer een mooie en belangrijke wedstrijd worden, want dan kunnen we Leuven helemaal KO slaan, zal ik maar zeggen. En dan gaan we ons nu op voorbereiden de komende dagen. Dankjewel, David de Fou.